De vorige keer in de serie Derk Buitenzorg. Het is eigenlijk Joetsa erop of eronder. Hij is eruit. En dan springt er nog voort, dan skaait er nog niet boeten. Dus dat is het teken van jongens, ik wil ontlanger. Ik denk dat het wel verstandig is om hem om te castreren. Het is een gewone vretemidje op het hier bij Ilke Kruis in Terband. Ilke is aan het forjen. Dikkie zet de hinders in het loon. En Roel Wagenaar, de huid van uw trainster Sjoukje, zal Derk op stal zetten. Als hij maar Henks gedraagt is nadeling, dan heb ik, maar dat weet ik ook en dan weet ik het niet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tellen van tevoren en uit die tellen, dat zult wel. Wielst Roel Wagenaar us Derk ophelpt, vregen wij Ilke Kruis of hij ook vindt dat Derk castreerd worden moet. Ik heb daar mijn twijfels over, maar goed, Sjoukje traint hem, dus die heeft de zeggenschap er ook over. Als hij denkt dat het beter is, nou, ik denk dat ze dat vindt, oors ding het net. Maar ja, er wordt verschillend door oordeeld, maar goed, dat heeft ieder zijn, dat denkt iedereen oors over. God, wat hij is benauwd was, dat is hetzelfde dan het eerst. Daar had er me haast bieten en daar had er me bieten. Maar hij had je op beeld, denk ik, hè? Op dat moment komt Sjoukje in haar witte Mercedes onrieden. En ze shot gelijk dat Derk net meer boeten zit. Waar is hij? Ga je hem maar binnenhellen? Die huid. Oh, hij stond het net in. Dat was toen net, hè? Jawel, we hebben Ik mij had er helemaal niks van, dus toen dat was. Nou, maar die huid is wel een beetje benauwd. Maar het is wel slagen. En het voelt reuze mooi. Alle vingers nog compleet. Oké. De allerbelangrijkste reden is dat zo'n hinder een echt noffelijk leven krijgt als je gecastreerd wordt. Want dan kan je met je maat niet lopen. En hoe ouder het ze worden, hoe vervelender dat ze worden. En dan met ze altijd alleenig. En dat is voor die beesten zelf natuurlijk, nou ja, dat is een straf. Ze maaien niks met hun mannelijkheid. Ze maaien er een sjen, moet je je voorstellen. Ze maaien alleen nog maar gapje en gouwen en ze maaien er niks meer van. En ze worden op den duur stront en de stront vervelend. Wie is zelf gecastreerd? West. Zo denk ik even hem verwachten, hè? Dat er ik een lachje aan? Aan. Zo, het zo goed? Nee. Is het nou goed? Dat weet ik niet. Als deze zijn, Dan moet je oren nog. Dan moet je die ja, zo. op meer kan. Ja. ik ken San net zien, nou loopt net in het, maar hij wordt gewoon eigenlijk strontvervelend. Dus hij wordt gewoon eigenlijk te sterk. En hij is net meer met zijn werk bezig. Dus hij begint een beetje te bieten en begint wat te klauwen met zijn voorvoeten. En als hij voor de karren rent, heeft hij druk met oren ding. Voornamelijk met de vrouwlies is maar. Ja, want toen hij kwam, toen heb ik een streepje gezet. Net helemaal lief toen hij kwam, maar een paar weken daarna. En dit is het streepje, dus zag je wie die eerst? Op het tip. Zag je wie die eerst? Ja, feilloos systeem, hè? Nou? En Hoeveel? is hij nou? Zag je is hij nou? Wat een goed systeem. Ja, dit is Dat is nog altijd. Bij mij is het altijd op het titten. Ja, behalve ze liet ze binnen, dan net. Nee, dan ben er oren liggen, een beetje bij mij. Vreed Oerewieke, de 23 november. Dan gaat het mes erin. Dan moet je Derk even herstellen en dan zo gauw als mogelijk weer trainen. Hij wordt natuurlijk iets milder normaal bij, dus dan vindt hij alles wat gauwer goed. Dus dan kan je normaal bij goed trot trainen en dan zullen we eens even zien wanneer we dan koersen kennen. Ja. Want koersen, dat doen we. Ja toch? Ja toch? Daar zitten we net doorheen. Ik net een moment. En de grote vraag is dan, wat vindt Derk zelf van de castratie? Eerlijk zijn, krijgt hij er een slappe van.